ze zijn nog. Doe dat nou niet, maar ik deed het toch. Ja, ik weet het, ze zeiden, maar wat dacht ik toen? Wat is het soms leuk om niet van te doen? Want het is het zoveelste feestje nu al hier. Wat vindt u ervan? Ongelooflijk fantastisch. Halverwege de sneeuw de bruidsweg herinner ik mij een heel raar moment. En ik denk, zou ik het zeggen? Nee, ik zeg het niet. Zijn genoeg gekkies hier in het publiek? Ja, nee, maar het was fantastisch. Enorm veel leuke en lieve fans, heel veel hartjes. Dat valt mij tegenwoordig op. Dan sta je op het podium en dan staan ze allemaal van die hartjes te maken. En dan maak ik een hartje terug en dan gaan ze allemaal uit hun dag. Dat vind ik leuk. Ik kan er niet meer tegen, al die andere wegen en het tegenleven, die zo vuile leefde niet. Wat ik leuk vind, de herkenning van sommige liedjes. Ik zong Witte Fiets, had ik niet ingepland. Maar ik denk, ik doe hem gewoon. Gewoon even kijken hoe men daarop reageert. En dan zie je dat 3/4 van mijn publiek dat allemaal meezingt. En dan denk ik, wauw. Dus wij zien u volgend jaar weer? Ze vinden mijn muziek, dat weet ik niet. Ik boek niet. Ik zou het leuk vinden om weer terug te komen. Dat is een andere verhaal, ja. Het is weer zomer in Mexico. Ya está Mexico.